Met deze foto had de 17-jarige natuurfotograaf Robin van der Land uit de Westereen de eerste prijs won in de internationale fotowedstrijd De Groene Camera. Ik kwam hier gewoon op het paard. Ik zag die protters. Ik wist wel dat er protters hier winnen in de Vallon. Dus ik wil gewoon mijn doel om die protters te fotograferen. Maar ik had totaal net het idee van, ik zal nou even een vliegende protter die ook komt vliegen bij de mast. Dus ik sta hier bij de mast en ik verwonderde me eigenlijk van hoe vol er eigenlijk winnen. En ik had maar gewoon de hele tijd teruggelegd van, zal vast wel wat leuks bij zitten. En toen kwam die ene protter zo mooi omvliegen in het lacht. Toen weer het raak. Vorig jaar had ik mij die nog groene kamer, dus ik wist wel dat de wedstrijd rond die tijd van het jaar werd begonnen. En ik heb een stuk als 15 foto's ingestuurd. En ja, ik heb deze foto bieden om een konst te gaan. En ik heb eigenlijk net gedacht van dat er zou winnen of dat er nomineerd zou worden. Dus ik kreeg de mail van je bent genomineerd. En ik schrok gewoon van dat het maar deze foto weer nomineert. Nou ja, dan is het natuurlijk een nog grotere schrik dat straks nog mij winst. Dat was echt een verrassing. De jury vond mijn beeld sowieso heel erg uniek. En het lacht, en wat ze zijn in het juryrapport, is dat de rust en de chaos heel mooi in balans zijn. Dus links, dat de vogel echt prachtig mooi links komt omvliegen, maar het lacht. Heel erg rust in het beeld, rechts dus heel erg de chaos. In de toekomst hoopt Robin zelfstandig fotograaf te worden. Het is moeilijk om mijn fotografie baan te krijgen. En echt een fulltime salaris erop te horen. Maar ik wil wel proberen om in ieder geval mijn natuurfotografie en andere soorten fotografie uit te bouwen, zeg maar. Om misschien dat in de toekomst kan worden. Op dit stuit had Robin het eerst bij natuurfotografie. Ik denk dat ik nog heel veel kan leren op het gebied van natuurfotografie. Dus daar wil ik eerst optimaal in worden, voordat ik andere soorten erbij ga doen. Ja, het mooiste van natuurfotografie is dat het altijd onverwachts is. Dus je wist eigenlijk nooit wat er gaat gebeuren. En dat jouw die motivatie om elke jaar betiert weer op pad te gaan. Want ja, je wist niet wat er gebeurt. De natuurfotograaf had nog een paar handige tips om een mooi natuurplaatsje te zitten. Het is altijd belangrijk om het licht in de gaten te horen. Fotografie betekent ook schrijven met licht. Dus je moet echt altijd het licht in de gaten horen. En eigenlijk is het beste om juist betiert op pad te gaan. Dus juist betiert haast vaak het gouden uurtje, dus dan haast heel mooi licht. En de natuur ontwaakt, dus dat is heel mooi om te zien. Haast dauwdruppels, haast mist. Dus ik heb heel mooie foto's van meidje.